Wij aardbewoners zijn al sinds de eerste telescopen gefascineerd door onze rode buurplaneet. Diep uitgesleten riviervalleien, uitgestrekte delta's en sporen van puinstromen doen een waterrijk verleden vermoeden op Mars. Na vele wilde theorieën van voornamelijk astronomen over het al of niet voorkomen van water en leven op Mars, gingen aardwetenschappers zich in de kwestie mengen. En zij kwamen tot heel andere conclusies. Aarde en Mars zijn samen 4,5 miljard jaar geleden ontstaan. Mars is een stuk kleiner dan de aarde en staat een stuk verder weg van de zon. De geschiedenis van Mars is in 3 perioden opgedeeld. Mars koelt zo ver af dat er vloeibaar water mogelijk is. Er vormt een atmosfeer en er valt neerslag. Mogelijk voldoende om rivieren mee te voeden. Na een korte en natte periode vervliegt de atmosfeer op Mars en koelt de planeet sterk af. De lage luchtdruk op Mars zorgt ervoor dat vloeibaar water snel bevriest of verdampt, waardoor water in vloeibare vorm nauwelijks voorkomt. De meeste rivieren op aarde ontstaan uit neerslag of uit smeltwater. We vermoeden dat de rivieren op Mars, na deze korte beginperiode, vooral zijn ontstaan uit grondwater. Het ontbreken van een echte atmosfeer, van vegetatie en van neerslag op Mars zorgt ervoor dat het oppervlak veel minder wordt aangetast dan het oppervlakte van de aarde. Wat we op Mars zien is een oeroud landschap wat we op aarde nergens kunnen tegenkomen. De atmosfeer op Mars vervliegt en de planeet koelt af. Vloeibaar water verdampt of zet zich af als ijs in de poolkappen en als permafrost in de grond. Als je kijkt naar het oppervlakte van Mars, dan vallen de grote riviervalleien als eerste op. Deze riviervalleien zijn zo'n 3,5 miljard jaar geleden ontstaan. En ze zijn zo groot dat je kunt voorstellen dat daar enorme hoeveelheden water doorheen zijn gestroomd. Omdat deze valleien plotseling ontstaan in het landschap, denken we dat ze zijn ontstaan door grondwater. Nou, het probleem met deze theorie is dat grondwater heel erg langzaam stroomt. Dus hoe kan grondwater nou deze valleien hebben veroorzaakt? Grondwater kan naar buiten stromen in lager gelegen gebieden die zijn omgeven door hoger liggend terrein. Door de grondwaterstroming van dit hogere terrein naar de lagere gebieden komt daar het grondwater onder druk te staan, waardoor het zich daar naar buiten perst. En op Mars moet het grondwater zich ook nog door een dikke laag permafrost heen zien te breken. Nou, de vraag is nu hoeveel en hoe snel dat grondwater naar buiten moet zijn gestroomd om die grote riviervalleien op Mars te hebben veroorzaakt. En daarvoor heb ik een aantal experimenten uitgevoerd in het lab. Voor deze experimenten hebben we een grote zandbak met daarin een pijp waarin we grondwater onder druk naar buiten kunnen laten stromen. Bij het eerste experiment hebben we grondwater onder lage druk en naar buiten laten stromen. Het grondwater komt aan het oppervlak en vormt daar kleine gultjes. Als het experiment opdroogt zie je een typisch patroon wat hoort bij grondwateruitstroming. Bij het volgende experiment hebben we grondwater onder hogere druk naar buiten laten stromen. Wat je ziet gebeuren is dat er breuken in de ondergrond ontstaan, waardoor het grondwater nog sneller naar buiten kan stromen. Ten slotte hebben we de druk nog verder opgevoerd. De grondwaterdruk is nu in staat het sediment op te tillen, waardoor er een ondergronds meer ontstaat. Dit meer stort in één keer in, waardoor er in korte tijd heel veel water naar het oppervlak komt. Veel meer nog dan je alleen van grondwater zou verwachten. De patronen uit de experimenten zien we ook terug op Mars. Het is dus aannemelijk dat de rivieren op Mars ook door grondwater zijn ontstaan. Het verrassende is dat juist de grootste rivieren in een hele korte, maar hevige uitbarsting zijn ontstaan. Deze rivieren hebben waarschijnlijk niet miljoenen of duizenden jaren gestroomd, maar eerder enkele weken tot hooguit enkele maanden. Ze ontstonden met grote tussenpozen, waarschijnlijk door ondergrondse verschuivingen, vulkaanuitbarstingen of meteorietinslagen. De grote grondwateruitbarstingen nemen af. Er komen nog wel kleinere uitbarstingen voor. De rivieren en delta's op Mars die we hier zien, zijn ongeveer even groot als op aarde. Ze zijn tussen 3,5 miljard jaar en 1,5 miljard jaar geleden gevormd. Maar de vraag is, zijn ze elk stuk voor stuk gevormd in een hele korte periode? Of is er een hele langdurige natte periode geweest op Mars? Dit riviersysteem begint plotseling te stromen vanuit een bron en vormt dan een diepe vallei en stroomt uit op de vlakte in een inslagkrater. En wat opvalt is dat het hier een stapeling is van grindpakketten die steeds kleiner worden naarmate je hoger komt. Het idee was altijd dat de rivier dit landschap vormde met een stapsgewijs dalende waterstand. Maar dan zou je verwachten dat bij de dalende waterstand de rivier diep insnijdt in een van die stappen. En dat zien we niet, dus er moet iets anders aan de hand zijn. Om dit idee te testen zijn we naar het lab ingegaan om met water en zand zo'n delta in het klein na te bootsen. Net als dat we met rivieren en deltas op aarde doen.
En toen we de kraan openzetten en het water uitstroomde over de steile rand van de krater, ontstond er al heel snel een laag met grind en zand op de bodem. En terwijl het meer zich vulde, geleidelijk vulde, ontstonden er van die stappen met zand en grind daarbovenop. Precies zoals we zien op Mars. Als de kraan langer open stond, bouwde de delta zich uit en bedekte al die lagen die eronder lagen. Net zoals we veel zien op aarde en af en toe op Mars. En als we juist de krater eerst leeg lieten lopen en dan de kraan weer aanzetten, dan sneed het water zich diep in de delta en maakte het helemaal stuk. Zoals we eigenlijk nergens zien op Mars. Met een model dat we ook op aarde gebruiken om de snelheid van sedimentverplaatsing uit te rekenen, heb ik voor een aantal Marsdelta's uitgerekend hoe lang dat dan zou moeten duren. En dat bleek niet duizenden jaren te zijn, maar slechts enkele jaren of enkele weken soms zelfs. Dus dat zegt dat er korte erupties van water zijn geweest die deltas hebben gemaakt. Collega Marsonderzoekers in Duitsland hebben de ouderdommen bepaald van deze landschappen. En dat doen we door kraters te tellen, want hoe ouder een oppervlak, hoe meer inslagkraters zich daarop verzameld hebben en bewaard gebleven zijn. Nou bleek dat die deltas op Mars in hele verschillende tijden zijn gevormd. En dat vertelt ons dat Mars heel langdurig droog is geweest met af en toe een puls van water waarbij er op één enkele plek zo'n delta ontstond. De ondergrond bevriest steeds dieper en er vloeit nog nauwelijks water aan het oppervlak van Mars. Of toch? Nou, kijken we naar recente landschappen op Mars, dan zien we daar in bepaalde meteorietkraters vinden we afzettingen van puinstromen. Puinstromen komen eigenlijk voor in alle berggebieden die we op aarde hebben. Ze bestaan uit grote stenen, zand en klei. En ongeveer de helft, soms nog iets minder, bestaat uit water. En daardoor zijn het eigenlijk unieke stromen die zich heel anders gedragen dan bijvoorbeeld puur waterstroming. En dat zorgt ook voor unieke afzettingen. Nou, om meer van die afzettingen te weten te komen, bood ik ze ook na op een kleine schaal in het lab. Op plaatsen waar puinstromen heel vaak voorkomen, dan stapelen ze zich op elkaar, naast elkaar en dan vormen ze puinwaaiers. Nou, die puinwaaiers die vinden we dus op heel veel plekken in die meteorietkraters op Mars. En dat betekent dat het dus ook vloeibaar water moet zijn geweest in de laatste miljoen jaren op Mars. Nou, een heel goed voorbeeld hiervan is Istor-krater. Istor-krater bevat een aantal puinwaaiers op zijn kraterwanden met daarop heel goed bewaard gebleven puinstromen. Nou, die puinstromen die voldoen aan alle kenmerken zoals we het hier ook op aarde zien en in de experimenten zien. Ja, ze zijn zelfs zo goed bewaard gebleven dat we konden achterhalen op basis van die puinstromen hoeveel water er moet zijn geweest en met welke regelmaat dat is voorgekomen. Met tussenpozen van ongeveer 100.000 jaar komen puinstromen voor op Mars. Dit zijn wel korte perioden waarin ze ongeveer voorkomen eens in een paar jaar. Nou, hiervoor is sterke kanteling van Mars ten opzichte van de zon erg belangrijk. Tijdens sterke kanteling ontvangen de poolkappen heel veel zonnelicht en die gaan verdampen. Dat zorgt ervoor dat de atmosfeer veel dichter wordt en we krijgen sneeuwval op Mars. Op de steile hellingen van meteorietkraters kan die sneeuwval vervolgens smelten en puinstromen veroorzaken. Was er water op Mars? Zeker. Maar we denken dat het de afgelopen 3,5 miljard jaar bijna in één stuk door droog is geweest. Riviervalleien, delta's en puinstromen op Mars laten zien dat we eerst veel meer water en later veel minder water dan op aarde hebben gehad. En dat kwam dan voor met tussenpozen van honderdduizenden tot misschien wel honderden miljoenen jaren. Zelfs de grote valleien en de delta's zijn gevormd uit grondwatererupties die niet langer dan enkele maanden duurden. Het voorkomen van vloeibaar water aan het oppervlak van Mars is als een slome hartslag die steeds zachter en trager is geworden. Dat grondwater zit nog diep onder het oppervlak van Mars, gevangen onder een laag van permafrost. In theorie is het mogelijk dat het nog een keer uitbarst.